Doe maar niet, hè. Mag je nooit weer doen. Oké. Je bent een beetje de sheriff hier. Ja, ik denk het wel. Proberen we ook uit te stralen, denk ik. Ja, Dan doe je een hele hoop mee. zonnebril op en een snor. Ah, de snor doet een hoop, hè. Deze middag is toezicht houden. Dat is misschien wel het saaiste stukje wat erbij is, maar ja, dat hoort er ook bij natuurlijk. Je ziet wat voor mensen dat ze zijn. En dan hebben wij een stukje verantwoording om het toezicht te houden over de mensen. Heb je wel eens ingrepen, Matten? In die 18 jaar dat ik hier ben, is één keer dat een jongen, die kwam onder het vlot, maar die achterna bleek dat hij een toeval kreeg. Daar konden wij eigenlijk niks aan doen. Maar op dat moment waren de mensen in het water, die hebben hem netjes naar de kant toe gebracht. Dus ik ben er zelf ook nog nooit in geweest. En, nou, dat is ons vak ook, denk ik. Je moet voorkomen dat er wat gebeurt. 18 hier en dan nooit het water in geweest. Niet op deze manier, nee. Wat kan je zeer goed zwemmen in Halm dan? Ja, we zorgen de zwemlessen ook natuurlijk en daar hebben we een breed publiek voor. En dat is ook iets van, je kent de meeste mensen. En dat is ook een voornaam ding natuurlijk. Er komen wel mensen van buiten dorpen die je niet kent. Maar die hou je even in de gaten, want die ken je niet. Wat is er nou het leuke om een badmeester te worden? Maar een heel voornaam ding is dat mensen het zwemmen leren. Dat is het werk. Het badmeesters zijn en de kinderen die binnenkomen, die bang zijn en het water niet zo heel erg leuk meer vinden. Het komt niet zo vaak meer voor, hoor. Maar om die zo ver te krijgen, dat zie je nog jarenlang komen vrij zwemmen. Dat ze van de duikplanken durven, dat ze kopje durven. Nou, dat is ons werk. En hoe vaak en misschien jou nou David Hasselhoff neemt? Nee, helemaal niet. Ik moet nou mijn buik al de hele tijd inhouden.